allemaal, leuk jullie te zien. En let even niet op de troep. Ik moet je even wat laten zien. Ik heb wat veranderd, dus ik wou het even laten zien. Kijk hoe gezellig het nu is op mijn bureau. Daar is een plantje. Dit is nog steeds mijn bruidsbuket. Nee, eigenlijk kaarsen, kandelaars. Maar daar heb ik gewoon leuke flesjes parfum op gezet. In plaats van kaarsen. En hier een heel oud fotolijstje. Daar staan mijn pennen, mijn sleutels. Expressions of vaasje, want dan weet ik altijd waar mijn sleutels zijn. Want ik wil ze nog wel eens kwijtraken. Een parfumflesje. Hier zit een schaaltje. Hier zit allemaal van die... hoe heet die stenen nou? Edelsteentjes in. Dat is ook een parfumfles. Dat is mijn oude filmcamera. Die heb ik bewaard. De dingen heb ik weggegooid. Dit is ook een oude camera van mij. Is ook, doet het niet meer. Maar ik vind het te sentimenteel om het weg te doen. Dus die heb ik ook bewaard. Nou, daar zijn al mijn boekjes. Mijn notitieboekjes. Daar ook een prullenbakje. Nou, oh, zie je, mijn scheermesjes vergeten. Dus die even voor de goede orde. Zijn nog steeds goedkoper bij de Action. En dan kom je hierbij. Dit is een glazen bonbonschaal. Deze, het is eigenlijk meer een suiker, maar ik vind hem zo grappig om gewoon voor die sier te gebruiken. Dit is een mini parfumflesje, zo grappig. Dit is gewoon echt, nou ja, niet echt van glas. Een soort van diamant. Hier zitten allemaal sieraadjes in. Dat is een bel. Zie je, een bel. Daar heb ik een kaars aangezeten. Dat is mijn lampje die ik altijd aan heb. En dit is gewoon weer een lekker gezellig plantje. Dit is het raam. Dit is de situatie nu, maar dat is mijn rommel. Neemt u me niet kwalijk, daarom zeg ik. Hier staan wat parfumflesjes. Een beeldje van Laaf. Een heksenketel. Mijn kwasten. En mijn chocola nog steeds, die ik niet opgegeten heb. Heel knap voor Connie, maar dat moet ik nou ook niet meer doen. Nog een Laafje. Hier twee kettingen, een horloge. En dan gaan we naar de volgende. Let niet op de rommel, zei ik al. Ja, ja, die Connie weet daar wel wat van. Gaan we het weer even omhoog zetten. Tadaa. Hop, niemand iets ziet. Zo. Er staat ook een Laafje. Ook een bonbonschaal. Er zitten met klemmetjes in. Dit is allemaal Anton Pieck. Perfect, ik ben helemaal Anton Pieck fan. Er is ook een koekjes glazen trommel. Dat is ook een Laafje. Ik ben gek op Laven. Want daarboven zit bijna mijn hele alfabet. En daarachter zijn mijn boeken die ik nog moet lezen. En daar heb ik dan nog meer ook beneden in de kelder. Maar dan gaan we weer even verder. Hierboven een klok. Een ouderwets telefoon. Een hoedje die ik ook pas gekocht heb. Zie je, dat ben ik ook weer vergeten. En een kettinghouder. Die ketting is zo mooi. Ik kan nog laten zien. Zonder hoed een beetje. Zo. Nou, spiegeltjes. Ouwitse dingetjes. Ja, Connie houdt daarvan. Nou, dit is dus mijn hobbykast. En daar staan nog schoenen. Dus dat een beetje. Dat is zo is hoe mijn kamertje ingedeeld is. Maar ik wil van die rekken af, dus ik ben even aan het kijken. Misschien van die 9 ladekasten of wat dan ook. Dus dat een beetje. En de rommel. De werkelijkheid, de leven van Connie. Sorry. Maar het is niet anders. Dus ik zou zeggen, doe een duimpje omhoog. Abonneer op mijn kanaal. En dan zou ik zeggen, druk ook op het belletje. Want dan blijf je altijd op de hoogte. En een dikke kus van mij. Bye.